Gisteren zat ik hier met een vriend. Hadden het over toen ik jou verliet. Al best lang geleden, toch te lang gewacht. Hadden het over je ziel en je kracht. Je uitspraken waren zo goed als gestoord. Vooral met de slokop, dan draaide je door. Makkelijk praten, had weg moeten gaan. Maar graag had ik nog zoveel anders gedaan. Victoria, nou was jij een vreselijke droom. Mezelf het gezegd en mezelf het beloofd. Aan het afgesloten weg met verdriet. En ik zou het vergeten, maar het lukt me weer niet. Want de pijn die blijft, het zit dieper dan dat. Ik zou een moord doen zodat ik je woorden vergat. Want dat klote gevoel dat toen is ontstaan, het gaat nooit meer weg. En wat heb jij gedaan? Gaat nooit meer weg en dat heb jij gedaan. Oh, zo jongen, als een raket vertrokken. Laura met Jordan. Weet je waar ze enthousiast? Dan nog eens horen voor Mounir. Proficiat, vriend. Dank u. Heb je het al gezien? Maar echt waanzin, hè? De hoogste score gegeven door een van de fanzones is 91%. Maar ja, en terecht. Ja? Hela. Terecht. Ja, dat was... Sorry, maar dit is een van de beste dingen die ik hier al gezien heb. Mag ik dat zeggen? Mounir, dit is exact waar ik naar op zoek ben. De overgave waarmee jij zong. De performance, de noten, de riedeltjes. Alles. Maar please, zeg mij dat je ook in het Engels zingt, please. Ja, ik zing zeker ook in het Engels. Dat is de enige reden waarom ik niet durf de supermatchen. Want jij zei echt exact wat ik zoek. Voor mij zit er één puntje van kritiek in. Ik vind gewoon, maar dat kan ik zijn natuurlijk, ik vind dat je iets minder de inhoud van de tekst hebt laten overkomen bij mij. Maar voor de rest was het natuurlijk fantastisch goed. Ik kan alleen maar hopen, Mounir, dat die 91 van mijn kamp komen. Want dit zou wel eens heel leuk kunnen worden. Dit zou wel eens heel goed kunnen klikken tussen ons. Maar jij hebt de voorbije auditieafleveringen altijd heel veel vertrouwen gehad in jouw fanzone, hè? Klopt, ja. Helemaal waar. Dus wie weet gaat het zo meteen gebeuren, Mounir. Wie weet. We zullen het zo meteen weten. Bart, toch nog even jouw gevoel. Mounir, je bent een popster. En ik zie dat graag. En je hebt in het Nederlands gezongen, maar met de attitude van een Engelse zanger. Ik heb daar veel respect voor. Echt veel respect voor. Ik word zenuwachtig. Top. Oké. Oh, Mounir, van één van de fanzones kwam 91%. van mij, kom aan, van mij. Jij matcht vanaf nu met welke artiest? Potverdikken, hè. Het is Laura! Proficiat! Oh, fantastisch. Echt fantastisch. Jij. Oh, heerlijk. Ik ga er naar uit om met u te werken.